Motivatie voor onze presentaties. Laat uw aalmoezen in het geheim worden gegeven, en uw Vader, die ziet wat verborgen is, zal u belonen. Mattheüs 6 vers 4. Shalom, geliefde vrienden van de Heer Jezus Christus. Uit de lezing van vandaag hebben de woorden van de Heer Jezus Christus betekenis gekregen, zodat we aandacht besteden aan onze motivaties om offers te brengen, zowel in deze tijd als bij toekomstige gelegenheden. Gedragen wij ons als handelaars die offergave kapitaal betekenen, zodat God ons geld kan vermenigvuldigen? Of, zoals de arme weduwe met heel haar hart, alles wat ze heeft, inclusief haar leven voor God. God kijkt naar het hart, ik verlang ernaar God te behagen. Ik nodig de heer Christian Suharto van Internet Solution, Insel, uit om de lof van de mooie familie van die tijd, Kiesje, Batera Katsi te vergezellen en de volgende lof te uiten. Vader, ik verlang ernaar u een plezier te doen. Leer mij dieper om u te kennen. Vader, ik vraag u om mij waardig te maken. Neem me mee om u te aanbidden. Achter het heilige gordijn ontmoet elkaar van aangezicht tot aangezicht. Zink in uw liefde, Vader, o God, ik zal je altijd missen. Wees stil in uw tempel. Dinsdag 19 november 2024, rond 11:08 'avonds, uploadde een collega van Pakumas, Indonesische gemeenschap van christelijke families, de heer TGB, naar WAG het levensaanbod van Dr. Karyadi, dat nu de grootste RSUP in Midden-Java is. Dr. Karyadi heeft de Chinese naam Kang Liang-i. Hij is een arts die een grote bijdrage heeft geleverd aan de medische wereld in Indonesië, vooral in Semarang. Zijn toewijding aan het dienen van de gemeenschap was buitengewoon, zelfs tot het punt dat hij zijn leven opofferde terwijl hij zijn plichten vervulde tijdens de strijd voor onafhankelijkheid. Zijn naam werd vereeuwigd als de naam van het Centraal Algemeen Ziekenhuis in Semarang. Ik kwam er net via de post van een TGB-collega achter dat Dr. Karyadi is een Chinees. Wat leren we van Dr. Karyadi? Dat aanbod is verbonden met het hart van het hele lichaam. Bereidheid, niet op geld rekenen, behaagt God zeer. Het verhaal van Dr. Karyadi beschrijft de motivaties van mensen bij het brengen van offers. Er zijn mensen die geven om vrijgevigheid te tonen, om niet rijke, gierige mensen genoemd te worden. Er zijn ook mensen die geven zodat ze controle kunnen uitoefenen over plaatsen van aanbidding en godsdienaren. Zulke mensen hebben volgens Jezus hun beloning ontvangen, Mattheüs 6 vers 2. De weduwe in het Bijbelverhaal vertegenwoordigt iemand die uit liefde geeft, zelfs ten koste van opoffering. Ook al lijkt het triviaal en in het geheim gedaan, zijn geven bepaalt ook zijn succes in het volgen van de Heer Jezus Christus. Laten we nog eens kijken naar onze motivatie bij het geven van offers. Amen. De inspiratie van vandaag: onze offers worden niet gemeten op basis van de hoeveelheid, maar op basis van onze liefde en opoffering voor Jezus.
aku